Oké, dames en heren, het is de 13e week. We gaan even kijken. Wat is in deze week? Ik moet zeggen reset. Vanwege dat. Oké, dus gaat even zo doen. Op maandag. Op maandag daar is some sort of issues, problemen. Maar dus komt het een eind. Op maandag is er een issue, problemen met je boss, je supervisor. Maar dat komt het een eind, oké? Ga ze even terugzetten. Dus there is some sort of a leugens, deceptiveness. Het heeft mee te maken met je partner, je man, je boss, je vader, je schoonvader. Oké? Deze persoon heeft twee gezichten. En iedereen gaat nou achterkomen dat deze persoon twee gezichten hebben. There it is, oké. Daar, die persoon kijkt in de spiegel en ziet iets anders. Misschien hij of zij denkt dat zij zijn geweldig. In de spiegel ziet ze iemand mooi, maar eigenlijk is dat niet zo. Weet je, dus is iemand dat heeft twee gezichten. Oké, er is een situatie met iemand die twee gezichten hebben. En mensen nou recognize wat is hier aan de hand, oké. Dus deze week is een week waar sommige van jullie komen achter dat iemand heeft twee gezichten. Iemand is niet, iemand is full of it. Oké. There's conflicts in the week. The outcomes van de week is ruzie. Oké, er is heel veel ruzie, heel veel problemen. Maar als we bekijken, we gaan even terugkijken bij de beginning van de week. Op maandag, weet je, daar is een moeilijke situatie door te gaan, maar toch kom je daarvan uit, oké? Jullie dames hebben verdriet over een situatie, daar is some sort of a conflict, oké? Dus in this week, conflicts is hier, omdat iets komt uit in deze week. En het is over iemand dat heeft twee gezichten. Hier zien wij een situatie met de baas supervisor. Dus problematische situatie met deze persoon wordt gestopt. En de reden waarom is dat jullie recognize, ja, deze persoon gaat mijn energie niet meer. Ik laat deze persoon gewoon niet over mij lopen. Ik laat deze persoon mij niet meer gebruiken, weet je. Ik laat deze persoon even voor wat hij of zij is, oké. This person is een verbruiker. Deze persoon heeft twee gezichten. Heel veel dingen komen uit over deze persoon deze week. Omdat jullie Steenbok of Steenbok gaat echt zien dat deze persoon is twee gezichten. Verdriet is hier. Meestal van jullie gaat een eind maken met deze persoon. Ja, het is zoiets als je gaat niet meer energie geven. Je trekt je energie terug. Whatever the issue, de situatie is, je recognize dat deze persoon is niet dingen en je gaat je energie terugtrekken. Deze week is de week van geheim. Geheim komt uit over deze persoon. En is iets wat, weet je, deze persoon wil some sort of a new start of wil oppikken van een situatie. Misschien jullie hadden some sort of a open connection. En jij bent zoiets als echt niet. Dat wil ik niet. Alsjeblieft niet bij mij zijn. Oké, dus deze energie van de moon, waar communicatie komt uit, waar je komt achter iets. Oké. Een boodschap is nou achtergekomen dat een maag, als je bent een maag en je was in een relatie met de boodschappen, deze boodschappen gaat aan jullie vertellen deze week dat hij of zij wil niet verder. Deze boodschappen nou recognize dat, ja, hey, om echt met een familielid in bed te gaan, dat is gewoon vreselijk, weet je. Het is iets wat deze boodschappen recognize dat, hey, ik kan je niet vergeven voor dat. Oké? Het is zoiets als voor alles kan ik je vergeven, maar met mijn eigen familielid naar bed te gaan, nee, dat kan ik echt niet vergeven. Dus hier zie ik dat een Steenbok of Steenbok man nou recognize Jezus Christus. Weet je, is het zo ver gegaan? Het is best wel waar. Omdat ik zie dat sommige van jullie Steenbok of Steenbok gaat gewoon zeggen, weet je.
Ja, het is gebeurd. Het is een keertje gebeurd. 1 keer of 2 keertje gebeurd met een familielid of iemand in een familie dat je bent in een relatie met. Het is too ver, oké? Dat is gewoon niet gezond. Dat is ongezond, oké? Mensen hebben altijd gezegd, ja, maar het is gewoon 1 keer. Dat 1 keer moet nooit hebben gebeurd, oké? Dus hier zien wij dat mensen recognizen. En in de weekend wordt heel leuk. Ik zie dat iemand komt in de weekend om te zeggen, hey, ik vind je best wel leuk. Maar ik zie dat meestal van jullie is niet echt open om some soort of connectie te hebben. Ik denk dat sommige van jullie zit gewoon aan jezelf aan te werken. Dat zoveel is... sommige van jullie hebben zoveel mee te maken. Je zit gewoon aan jezelf te werken. Maar in de weekend, de liefde. Heel veel van jullie, als je, je bent in zo'n soort van contact met iemand in de weekend. Ik zie dat iemand gaat even liefde aan je offert. Of iemand gaat laten zien dat, hey, ik vind je leuk. Of hey, weet je, ik ben hier als je hebt iemand nodig. Oké, some soort van communicatie. Op woensdag iemand komt zichzelf tekenen. Oké, iemand gaat zichzelf echt in de spiegel kijken. Het heeft niks mee te maken met jullie. Ja, het is een situatie waar heel veel van jullie stiermakers, vrouwen, wordt verdriet over een situatie dat je dacht nooit zal uitkomen. Oké. Het is iets wat sommige van jullie is de grens overgegaan met de situatie seksueel of gewoon iets gedaan dat was niet van toepassing, oké? Dat is niet heel gezond gezien voor de sociale omgeving, oké? Dat was gewoon iets dat was niet gezond gezien. Het is een week waar mensen, en op vrijdag is gewoon een dag waar ik zie sommige van jullie kunnen some sort of offer, work offer op vrijdag krijgen. Ik zal zeggen, neem het wel. Whatever the issue, de situatie is, ik zal zeggen, als je kijkt, some sort of offer, work, op vrijdag krijg je some sort of offer. Neem ik en gewoon, weet je, doe wat het is dat je moet doen. Zoiets als iemand gaat je echt vragen om, maar ik zie dat je wordt betaald. Ik zou zeggen, neem het. Ga even verder. In deze week, ik zie dat sommige van jullie krijgen geld terug. However, it is heel veel geld terug. Dus geen erfenis dat was gehouden van jullie. De geld dat jullie krijgen terug. Ik ken op van verschillende manieren waar je de geld terug van krijgt. Dus ik zie dat best wel opkomen. Dat is best wel goed. Wat ik heb ook gezien is dat iets met de auto. Ik zie dat sommige van jullie gaat op reis met de auto. Sommige van jullie gaat de auto besluiten auto te kopen of verkopen. Oké, sommige van jullie hebben geen goede smaak over een situatie surrounding een auto. En je zit om na te denken, omdat je recognize dat je wordt opgelicht met een situatie surrounding een auto. Zwaar opgelicht, oké? Heel veel van jullie dames gaat even recognizen. Daar is ruzie, some sort of conflicts, daar is ruzie. Maar iedereen moet gewoon zitten en luisteren naar iedereen, oké? Het is zoiets als jullie moeten gewoon en luisteren oor gaf aan iedereen opinie. Omdat iedereen heeft zijn eigen opinie, oké? En dat is al ruzies ontstaan, omdat mensen wel gewoon vertellen hoe hij of zij voelt. En sommige mensen willen niet luisteren, omdat sommige mensen vinden dat een andere persoon opinie geeft geen waarde daaraan, oké? En dat is niet waar. Iedereen heeft een eigen opinie. Niet iedereen is hetzelfde. Een opinie geleidt af van je opinie, maar dat kan. Oké, dus het is een week waar ik zie vriendschap, ik zie jullie troost aan de mensen, ik zie vrienden
troost elkaar vanwege iets verschrikkelijk dat is gebeurd. En ik zie een connection of vrienden troosten wel elkaar in deze week, oké? Werksituatie, ja. Ik zie dat sommige van jullie gaat even de beste out of a werksituatie even proberen om te zien of te doen, oké? Je probeert gewoon om de beste out of a situatie uit te halen. Je probeert je best om te doen vanwege zodat, ja, ik zie dat sommige van jullie gaat nou focussen op je eigen werk of je eigen werkzaamheid en laat de rest, omdat je vindt dat het is dat je werkzaamheid moet eerst af voordat je kan anderen gaan helpen met hun werkzaamheid, oké? Dus ik zie dat het is een week waar jullie gaat echt voor jezelf even kan een beslissing kan maken om de juiste beslissing te doen, omdat het zoiets als je werk wordt achtergelaten, maar er is niemand die doet jouw werk. En wat je zit nou om te focussen on, je hebt deadline en dat soort van ding. En met de deadline en dat soort van ding, ja, je moet wel kiezen. Ja, welke beslissing neem ik, weet je? Ga ik iemand anders werk gaan doen en niet focussen op mijn werk? Dus het is een week waar je moet some soort van beslissing gaan even maken, zeg maar zo. En laten je leven glijden op de juiste directie. En niet dat je gaat iets doen voor iemand en jouw werk blijven liggen. Oké? Het is geven en nemen. En voor sommige van jullie, het is harder om mensen te helpen. Maar ja, ja, je hebt je taken dat je moet ook zelf kan uitvoeren. Oké? Dat is een zeer verschrikkelijke situatie. Waar sommige van jullie komen achter dat een vriend, een kennis of zo was gewoon echt twee gezichten. Vriend en kennis. Iemand was gewoon echt twee gezichten. Deze persoon verbruikt iedereen. Oké? Deze persoon is echt sneaky. Twee gezichten. En verbruikt iedereen. En it's zoiets als iets wat deze persoon heeft gedaan is nou boven water gekomen. En jullie proberen daarover te praten. En een situatie te genezen. Vanwege dat je ziet vanzelf dat iemand heeft gewoon misbruik van jullie gemaakt. Oké? En jullie proberen het recht te zetten. Dus dit is heel een week, een zeer belangrijk week. Dus houd tijd. Vanwege dat deze week komt alles boven water. Wat jullie moeten echt op gaan lossen. Oké? In de weekend daar is liefde. Oké? Daar is een emotionele situatie omdat het geheim van de boodschappen is nou uit. Oké? Mensen recognize dat iemand heeft twee gezichten. Daar. Je ziet dat whoever deze ramli of boodschappenman is, heeft twee gezichten. En mensen nou recognize dat deze mensen spelen met anderen. En die hebben twee gezichten. Ik zie hier echt moeilijkheid omdat soms soort van details, informatie is boven water gekomen. De weekend is vol met liefde, dus geniet daarvan. Maar in het meestal van de week, het is issues met coworker as your work, issues met people dat je samenwerken met, dat soort of situatie. Dat komt even boven water. Dat je moet echt face the music, zeg maar zo. Dus dat komt op voor veel mensen, maar het is meer een week van genees. Oké, je moet een situatie genezen. Iets dat is gebeurd moet worden genezen. En het is zoiets als je bent gewoon aan mensen aan het helpen. Oké? Je zit gewoon met mensen aan het helpen. Dus ik denk dat het wordt een goede week, dames en heren. Het is gewoon hoe je bekijkt de week. Het is gewoon wat je bent op zoek.
in deze week. Maar voor de rest is het best wel goed. Oké. Dus ga je wensen een fijne week. Namaste.